Blog 20. De laatste weken met mem op Bali. Dwan wat je zelf willen. Laat ik heel eerlijk wezen. Toen mem mij vertelde dat ze het idee hier om hierheen te komen, vleeg ik eerst in de weerstand. Net om mem vanzelfs, maar om het feit dat er niet een immen mijn wereldje hier binnenkomt. Ik ben zo wend alleenig te wezen, dat ik daar heerlijk van genietje. Ik heb voorheen altijd onbewust alles dien wat oren wonen. Terwijl wat ik wil, het klinkt makkelijk. Maar meesten die haar niet willen herkennen, weten hoe lastig dat wezen kan. Want dat je altijd je eigen wil aan de kant schoot hebben, weet je in het begin net eens wat je eigenlijk zelf wil. Omdat je onbewust toch liek weer rekening houden met wat er verwachten wordt, wat een oor vindt, wat je altijd dienen, etc. Het wie dan ik een flinke reis de oren het rijden hier om dichter bij mijn eigen wil te komen. Wat wil ik? Zonder rekening te houden, maar waar dan ik maar. Ik kan nog net eerlijk zeggen dat ik nou altijd 100% doe wat ik wil. Maar skijt toen oren. Maar ik kom wel een heel stuk dichterbij. En daar ben ik super blij mee. Ik werk je er hut aan, elke dag weer. Daarom benauwde het mij wel, toen mem zei dat ze hierheen komen zou. Ik ben in een net meer alleenig. En 24/7 ben ik bij mem. In mijn vrije wereldje hier. Dit wie voor iets werkt op zich. Maar mem besefte dat had ik heel goed. Backpackersleven versus vakantie vieren. Mem en ik hierna praten dat ik haar de eerste 2 dagen meenemen zou in mijn backpackersleven. 1 dag Amet, 1 dag Lovina en dan van het noorden naar het zuiden om de rest van de dagen in Legian te wezen in een cottage waar hij en mem destijds hier direct zitten hebben. Ik hier wel een privékamer nou in het hostel en vanzelfs wat leuke dingen pland, want de hele dag op een laptop werk je, doch ik nou vanzelf net als mem weer is. En daar wie ze dan. Snooit de jonge led kwam mem aan. Wat een lange reis en wat dapper dat dus memke dat hielende al innig die. Ik hier die dags nog maar huid bellen en vregen hem hoe lang het lief wie dat zij überhaupt een week apart wienen. Nou, zo huid, nog nooit. Oef, dat zul dan ik wel even wennen wezen, voor hun beiden. Mem haar reis weer best gien en nadat mem 11 aankwam nachts, heb ik nog een omelet ontbakken wist in het hostel, omdat mem nog net zo volle eten hier. Daryl en Christine, mijn 2 vrienden van het hostel, hier en mooi mij ontwacht wist en konden nou ik op bed. Een pilsje bij de omelet en royal vertwaan, eindelijk, maar gauw koesen. Mandy in Amet. Mandy's hebben ons snorkelje wist. Al wie het wat stwarmig en het zicht lang net zo mooi als vorige weken. Mem vond het wel mooi. En ik vond het leuk dat ik het memsje aan liet koen. We hebben nog in de Cinnelijn te bakken en genoten van een lekkere massage. Wiels het leventje in Amet jongen. Low budget lunchen aan de kant van het dik en jongens met Daryl en Christine naar een oorgoed Cape tentje waar we geregeld eten hebben. Dikke willen omdat alles oosgiet. Wat hebben we hier willen gaan in het restaurant? Ik ben er ondertussen gewend dat hetzelfde gerecht overal compleet ooswezen kan bij elk restaurant. Mijn verwachtingen lezen daarom wat leger, omdat je in Azië bij de low-budget plakken gewoon altijd van alles verwacht kennen. Dat wie nou uniek was samen met mem. Mem hier spaghetti bolognese besteld. Ik hier haar nog waskagen dat het lietse crème meer specialiseerd wie in Balinese eten en ik wist net wat mem van een spaghetti verwachten moest. Maar kleer, mem hier de zin in en wat kan je nou verprutsen aan een spaghetti bolognese? Nou, ik zal je mijn eerste foto zien van mem met haar spaghetti. Want, we bleuren die bolognese. Bij mij, bij de gado gado, hier ze de pindasaus er apart naast serveerd. Maar meer als dit kwam er net. We moesten er al hier even om geniezen dat ze het feest vierten wienen, dus we vregen de ober waar de bolognese wie. Hij zich verbaasd en zei met een big smile, ja, dit is spaghetti bolognese. En wij, huh? Maar waar is de bolognese dan? Waar is de saus en het vlees? Hij lachte vriendelijk en zei, it's just a little bit.
Wij lijn dubbel van kniezen. Just a little bit? Ik zeg helemaal net. We hadden smakelijk om laken en mem had de witte spaghetti maar wat krommels cheese maar gauw opeten. Mem hier kan een wientje vregen, maar nee, dat hien ze net. Bier, fris en Balinese arak, maar net wien. Nee mem, dit is te fancy voor zo'n low-budget restaurant. Bier drinken backpackers wel, maar wien, dat is meestal net te krijgen in zulke goedkopere restauranties. Na het eten gaan we verder. We jaarden heel tijd live muziek en daar hebben we z'n fjouweren hinnewest. Mem woonde wel graag een dessert en een cocktail. Ik, Daryl en Christine hier nog wel zin in wat meer eten. We bestudeerden de kaart en toen we er eindelijk uitwienen en bestellen wonen, bleek we rembel dat wat zij wonen er net wie. Precies de cocktail die mem voer wie er ik net en mijn bierke ik net. Verhip, nou alleen maar wedstrijdje op een kaart. Daryl en Christine joegen het op. Woon ik gewoon gezellig zitten en naar de muziek luisteren. Mem zocht een oordessert uit en ik maar een dessert dan. Na is bestelling kwam de beste jongen weer om met de melding: sorry, de keuken het krek zo dat ze dicht binnen. Geen eten en dessert meer. Een bak thee koerde nog krek aan en mem had de enige cocktail kozen die ze nog vol hielden. Het wie even skakelie, maar het zwarge wel voor een protte willen. We kregen trouwens wel samen gratis popcorn erbij. Wiels we crackers bestelling kregen, kwam Kadek samen de kroeg binnen. Kadek wie mijn beste maat hier in Amet en ik iette dan ik geregeld in zijn bankboek waarom. Nou woe ik hem vaststellen, maar hij wie de hele middag. Ik wil hem vaststellen om hem, maar hij wie de hele middag net in de waarom. De waarom is een restaurant trouwens. Ik hier het al opjoen dat ik hem nog gedacht is koe en waarempel. Daar stapte hij samen dezelfde kroeg in als us. Een Balinese veske van mij. Doe hij jaren dat ik de oordeels voortgie, roende liep naar het podium. Waar de jonger van de Joen kreeg even een pauzenaam en speciaal voor mij zong Kadek een veske. Nou, wat mooi kede Joen nog eindigje. Oh ja, nou ja, zo mooi eindigen het eens net, want Wiels Kadek, Christine en Daryl waarom bracht in de auto en mem en ik erachter gaan op een fiets, hebben nog een pittig ritje gehad. Een soort wilde hoen hier rekkerbali. Hoe de uittalen ze net nooien, maar jongens binnen ze vaak waaks. En omdat het zo stil wie, jaren de hoen op koers geblaf. Je leeuwen net hoe volle hoenden daar in een van alle kanten uitstegen en donkere hoekjes komen. We stieren haast omsingeld trots aan 15 hoenen. Nou vielde ik net zo zeer dat ze us wat ondwas zonen, wil ze daar maar eens fiets stieren, maar ik dwarde net voor te fietsen. Daar kwamen ze achter de aan. En troch het ongeluk met de scooter in Thailand, wat ik troch een hoen kwam, ben ik toch wat benauwder geworden. Nou ja, kleer. We winnen er zonder kleerscheuren van elkaar en uiteindelijk veilig thuis kwam. Een mooie laatste joen in Amet. Dinsdag op naar Lovina. 2,5 uur naar Lovina met de taxi. Dus plan gaan weer oors omdat we naar een squallen zoen. We hier met Lucky van het Family Hostel een tour boekt om naar een lokale squallen te gaan. Dat leek mij wel leuk. Lucky hier er alleen nog net rekening mee houden dat de bijen nog steeds vakantie hier in verband met de Ramadan. We hebben het plan maar omgooid. Eerst wat eten in Lovina, les, was in trein op een scooter en mem in het midden zodat ze veilig zit in de net afvallen koer. En daarna de citytour. De tour door het dorpje houdt in dat je met 2 grote zakken ries, wat lollies en koekjes het dorp in gaan. Lokale meeskemoertje, het lokale libbensjuggen en Lucky geeft mij als tolk. Nou moet ik zeggen dat het wel leuk weer. Maar ik denk dat wij hier en daar wat te nuchter en te wekker binnen voor dat soort dingen. Want ik moest heel spontaan alle keer wezen, maar toch wie het al wat georganiseerd. Lucky vertelde hier en daar wat onderwijs en we stopten bij een vrouw, zijn achterbuurvrouw, die heel toevallig maar riet alleer offerbakjes in elkaar vouwde. Die vrouw ziet vanzelf daarop us de wachtjen en die de dagelijks maar degene die de toer die. Als dank dat zij us het leert hier om dit ek te vlechten, kregen zij een zak Maries. We roeien verder en aan alle kanten weer het familie van Lucky. We kletsten weer wat, haar lollies deelt en koekjes en Lucky vregen om waar we de oren zak Maries aan wonen. Nou, eerlijk gezegd viel dit voor mij een beetje vreemd.
In plaats van spontaan mensen zien komen en een praatje, viel dit nogal gemaakt. Omdat elk die we zien kwamen dit dus elke dag wil zeggen. En kregen waarschijnlijk de familieleden van hem elke keer een zak ries. Lucky vregen mij bij de laatste stap, wiels al zijn omkes en tantes om me heen zitten, waar wij graag de zak ries aan wonen. Ik dacht er niet, waar zou deze ries het meest nodig, hè? En waar zou ik het graag kunnen? Nou, op een of andere manier wie dat iemand die je net tussen ziet, maar het wie kadek. De jonge man van het orenhostel. Ja, net de kadek van Ahmed, maar de kadek van Ovina. De jonge man van het orenhostel die nou ernstige ziekte alles droen doet om de web op te komen. En biedt alles supergoed keer aan en helpt oren van neer. Hij hier zelfs alles mijn eten betellen, wils ik vanzelf volle meer yield als hem aan mijn handen he. Hij verdiende deze zak Maries. Ik heb een Lucky vragen wat ik de zak meenemen mocht om er dan in mijn oors te gaan. En dat wie prima. Kadek wie de orenduis super dankbaar voor het gedaar, voor het gebaar en voor de ries. Ik hier Kadek ek hier en daar wat tips doen voor het hostel. Doe ik voortgieren vorige keer. Doe ik mee met hostel Sjen het nou, zeg ik waar rempel dat er al die dingen die hier. Dan heb je foto's. Sing Sing. Even rappen er terug in, hè. Later die dag binnen we nog maar Anna en Lucky naar de Sing Sing waterval wist. En jongens bij mij en ik het weten wist. Ik zal er nou net te vol over vertellen, maar het ging weer heel nuver bij de bestellingen bij het restaurant. Ik weet net wat het is, maar er heerst wat nuver over het eten met mem. Mem in de dormitorie. En toen kwam de nacht. Haha, dat weer van mem wel even pittig. Want voor deze nacht in het hostel hierden we een bed in een dorme size-bedden. Ik hier wel regelen ken dat mem net Bob op het stapelbed hoegde, maar mijn oren in de kamer wie wel iets nice van mem. Ze had en ik net zijn best slipt. Maar ze had het toch maar even dien. Het minste vond ze eens dat de badkamer en de wc Bob op het dak weer en dat je via de keuken en een betonnen trap het dak op moest in het donker om naar de wc. Maar ze had het overleven. Waas die wisseldaai. Waas die weer de wissel van het backpackleven naar het vakantieleven. Een lange reis van het noorden naar het zuiden van Bali. Qua kilometers net een heel soort, maar omdat het verkeer een drama is betiden, had het dus de hele dag kosten. De rieder wie echt net echt juf van het, maar ik zeggen. Hij zei dat er wel officieel driver wie, maar hij ried alsof er correctie rijbewijs hier. Wist net hoe de ramen en de radio werken en wij moesten op Google Maps vertellen wat erin moest. Makkelijker. We binnen veilig omgaan. Jatti Loevi. We hier onder de huis wel een mooie stap. Daar wie één plak op Bali, wat heel vaak in mijn herinneringen waarom kwam. Bij gelijks had ik een meditatie die waarin zijn waar, geen in gedacht naar een plak waar het graag wezen was. Daar wie dat zonder nooit te denken altijd op Jatti Loevi. Jatti Loevi binnen de reisvelden. En net samen reisvelden. Ik ken hem foto's litten, maar om het echt te filmen moest er wist wezen. De stilte, de energie die er hing, vond ik destijds al heel bijzonder. Ik wil hier graag nog eens heen, om te zien waarom ik dacht altijd in mijn gedachten hier waarom kwam. Het zou grif afvallen als je er voor de tweede keer ging, want in gedachten maak je de herinneringen soms mooier dan ze binnen. Maar dit keer net. Prachtig. Kippenvel. Opnieuw kriebels in mijn buik. Adembenemend. Voor de rest is ik maar niet, maar neem ik je mee in de foto's. Het hotel waar heute met me jeder rus in wist wienen, doen zij voor vakantie op Bali wienen. Poeh, hey, dat wie even next level het genoegestelde van mijn backpackersleven. Van een dormitorie gaan we naar een eigen cottage en van een gratis bananencake breakfast in de hostels gaan we naar een mega luxe lekker ontbijtbuffet. Waar ik in deze dagen mezelf helemaal voor jou kan eten. Oeps. Maar waar mij ken,
Weet dat ik een extreem appetijt heb, zat Kazem bij elke keer zo dat er me eten zeg. Ik ken genieten van lekker eten. Als ik dan echt nog een buffet van me heb, zodat ik net hoef te kiezen, maar alles proeven en proberen kan en echt nog zo vol als ik wil, dan is het pittig om te stoppen. Haha, heerlijk genoten van deze overvloed. Ik heb misschien wel meer eten dan in het laatste jaar hier bij elkaar. Van Erem naar Riek. Net alleen het eten en het stierplak wie een schakenproces, maar gewoon het hele levenszie. Ik leef 6 maanden back to basic en dat vind ik prima. Helemaal best en ik geniet je van de lietse dingen. Ik moet eerlijk aan dat ik het dus ook wel een beetje moeite maar hier met het luxe leventje. Ik wil me hier en dan net beter als heger viel als oren. Maar die sfeer hingen er zo nou aan woord. De meeste mensen in dit hotel en in deze vakantieomgeving jouwen bulten jilt uit, litten haar bedienen en de Balinezen vlingen haar maar leefd uit de naad. En het laatste stukje, daar hier ik wat moeite mee. Ondanks dat heb ik wel lekker genoten. We hebben zinnen gehad, maar ik een hele dag. Maar ik elke dag een heel soort bevolking. Bultenwetter. En heb genoten van de laatste dagen vakantie. Ik ben nog even waarom wist naar het gebied waar ik 3 jaar in Siebrand west heb. Wat een herinneringen. Prachtig. Het voelt me niks net al om het nou wet te zien. Juist mooie herinneringen die boppen kwamen. Dat ik doe als saf vereerlijk worden wie op Bali en het Aziatische. De Veromruis. Een zwiere kellerij. Tja. Hierover kan ik nog wel een bestseller schrijven. Nou ja, een thriller. Maar de blog is al mega lang, dus hier wordt puntsgewijs wat dingen die wij beleven hebben. Net inchecken kennen. Uiteindelijk een soort deel telt voor een goed plak in plaats van incheckt. We wonen goed zitten als we zo lang in het vliegtuig zitten. Voor we voortwieren een mail. Vlucht vertraagd. Maar we kunnen het nog makkelijk doen, dus prima. Dan passar. Vertraging. Heel lang. Onderwijs naar Jakarta. Safvolle vertraging en dus stress omdat we oerstappen moeten naar Emirates. Opnieuw inchecken, bagage vinden, naar een andere terminal, maar de trein, etc. In het vliegtuig belooft personeel dat dus bagage als eerst komt en dat ze melden dat we er komen en Emirates wacht je mat. Er binnen gelukkig nog 4 woorden die ik maar hetzelfde vliegtuig matte. Jakarta. Bagage komt nooit. De bagage van de 4 woorden binnen er al. Die gaan in de taxi zonder ruis. Eindelijk de bagage. Draven, vleenen, mega dure taxi. Oplichten, draven om het leven. En dan? Vliegtuig mist. Ze gingen krek de boel dichtgooid, wil ze oren nog wel mooi mochten. En daar steen je dan. Op een haast verlitten veenveld, 1 uur nachts. Niemand koe of woe us helpen. Nimmen wie verantwoordelijk, nimmen te bereiken door het tijdsverschil en omdat het nacht weer. 3 uren. Een bulte stress en gemieter. Zelfs maar een nieuwe vlucht boekt voor de orenduis. Thuisfront helpt mooi. We zullen het maar net hebben over het inchecken en de bagage die we er net bij boeken konden. Grrrr. 4 uur nachts. Rap naar het hotel op het Vleenveld. We moeten sliepen. Maar we zijn er nog net. Hotel is vol. Oplichten terug een orentaxichauffeur. Van mega zo deel ben we naar een oorhotel gebracht. En les, dezezelfde rit kostte u de orenduis 80 cent. Rond 4 uur eindelijk sliepen. Nou ja, een poging tot, want we binnen zo frustreerd dat we us haast net deljan kennen. 8 uur maar opjoen met sliepen. Eerst maar in ontbijt en een kwarte plons in het zwembad van wat energie. Inpakken en waarom dat Vleenveld. Bagage betellen, doch je zeer rond het. En uiteraard wordt het een eeuwigiet, omdat wij krekt een stagiaire hier in die hulp. Maar de Skytrain uit de terminal om het ondervjochtje maar bad ik er. Want door haar een vertraging hieren wij altijd gezoorde mieter. En hier heb ze geen haast. En uiteraard kunnen ze niks verrust van. We zitten nu op het moment van schreeuwen in Singapore. Zo'n heel uur wachtje tot we verder kunnen. Vannacht, 20 voor 1, kunnen we vliegen en dan in de vlucht van 13 heel uur naar Amsterdam.
Daar zal hij thuis op, Helly. Poeh, het moest wel heel zwiek jelje. En vooral, we binnen hier nog net klaar mee, want thuis zullen we erachterom moeten maar de verzekeringen staan. Want we bin aans thuis, maar wel haast bankroet. Maar klaar. Het is wel weer een sterk verhaal. Deze keer zit ik net tot door de wieken. Er komt vers wel weer eens wat, maar nou eerst net de wekelijkse meer. Ik wil je van deze kant tegen dankje dat je me mij volgen. Superleuk, motiverend en inspirerend. Oortjen!